Hoi en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. We zijn alweer in de maand maart beland en dat betekent voor mij dat het tijd is om terug te blikken op mijn favoriete producten van februari. Dus ik ga jullie dan ook mijn favoriete producten van februari laten zien. Ik heb het mandje erbij gepakt. Er zitten ook weer extra producten bij, omdat ik ook afgelopen maand nog extra producten heb gereviewd. Omdat er producten van Essence en Catrice uit het assortiment gingen. En altijd als dat bekend wordt, dan kijk ik even in mijn nog te reviewen stash. Van goh, wat heb ik nog liggen? Wat gaat eruit? Wat wil ik dus absoluut nog reviewen? Dat betekent ook dat ik afgelopen maand ook weer extra blogposts heb geplaatst. Normaal schrijf ik 3 artikelen per week en dat heb ik dus de afgelopen maand weer 5 keer gedaan per week. Zodat die producten alsnog eventjes gereviewd werden. Mocht je benieuwd zijn welke producten ik weer heel erg fijn vond van de maand februari, zou ik zeker zeggen, kijk even gezellig mee met deze video. Het allereerste product is deze hand- en bodycream. Deze is van Kruidvat en deze komt uit de Catch and Shine lijn. Ik heb vernomen dat dit om een limited editie ging. En dat deze maar tijdelijk verkrijgbaar waren. Maar ik heb ze best wel lang in de winkel zien liggen. Maar dit is dus een hand- en bodycream in een heel erg leuk dierenvormpje. Ik heb voor de panda gekozen. Die had ook 2 andere vormen. Volgens mij een beer en die andere weet ik niet meer. Die zal ik wel even onderin zetten, want dan moet ik even opzoeken. Maar goed, ik vond het er heel erg leuk uitzien. En hier zit dus een hand- en bodycream in. Ik heb hem overigens alleen voor mijn handen gebruikt. En ik moet zeggen, hij maakt mijn handen echt wel lekker zacht. Als je de bovenkant eraf draait, heb je hier een beschermdopje zitten, wat ik wel heel fijn vind. En als je die er dus aftrekt, krijg je de crème. En die geur is ook echt super lekker. Het is echt een hele verzorgende crème. Mijn handen werden er heel erg lekker zacht van. Er zit niet heel veel in, dus vandaar dat ik hem ook niet voor mijn lichaam heb gebruikt. En daar heb ik eigenlijk altijd al mijn standaard producten voor die ik daar gewoon graag voor gebruik, zeg maar. Dus ja, ik heb ervoor gekozen om alleen op mijn handen te gebruiken. Er zit ongeveer 30 ml in. En het ziet er natuurlijk gewoon schattig uit. En de geur was heel lekker. Mijn handen werden er wel lekker zacht van. En vooral met dit weer hebben mijn handen gewoon extra verzorging nodig. Omdat alles gewoon heel snel droog wordt. Mijn lichaam ook. Maar zoals ik al zei, ik heb daar gewoon andere producten voor die ik daarvoor gebruik. En ja, ik vond hem voor mijn handen heel fijn. En ik vind het gewoon heel schattig, de verpakking. Dus ik was heel erg blij met deze hand- en bodycream. Dan heb ik een Ultra Lest Lip Liner Smooth Gliding en Waterproof van Essence. Deze valt dus onder de noemer gaat het assortiment verlaten. Even kort gezegd, ik haal deze producten gewoon van de website af. Op de website staat aangegeven welke producten er binnenkort niet meer verkrijgbaar zullen zijn. Daar staan deze producten dan tussen. En dus ik neem aan dat het klopt wat op de website staat. Soms is het dus zo dat producten achteraf alsnog blijven. Dus pin me er niet op vast als ik nu een product laat zien en ik zeg hij gaat het assortiment verlaten en je komt hem uiteindelijk nog tegen. Ik heb het gewoon puur van de website. Dus ja, als daar iets niet klopt kan ik er niks aan doen. Dus dat wou ik eventjes vermelden. Ik heb deze in de kleur 04 Fuchsia Romance. En ja, dit is dus een lip liner die waterproof zou zijn en smooth gliding, zoals ik al zei. Zo ziet het eruit. Het is wel een lip liner die je zelf moet slijpen. Daar ben ik niet zo'n fan van, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik vind het fijner als je een lip liner omhoog kunt schuiven, zeg maar. Als hier zo'n draaimechanisme zit, dat je hem omhoog kunt draaien. Maar goed, dat is bij deze niet. Het is echt een hele mooie kleur. Hij glijdt ook heel gemakkelijk langs de lippen, want het is echt wel een creamy lip liner, vind ik zelf. Hij voelt niet droog aan. Het is ook niet echt een potlood. Het is wel echt een creamy lip liner die echt heel gemakkelijk over de lippen glijdt en ook echt waterproof is. Ik denk dat je ook je lippen hier zelfs wel mee in kunt kleuren. Ik heb ervoor gekozen om wel echt alleen te omlijnen en uiteindelijk gewoon een rode lipstift erbij te gebruiken. Maar ik vond het echt een hele fijne lip liner en hij bleef echt heel erg lang zitten. Dus ja, dat vond ik echt heel erg fijn aan deze lip liner. En
ja, misschien dat deze kleur eruit gaat. Ik hoop eigenlijk dat er toch nog wel weer andere kleuren voor in de plaats komen. Of dat er nog kleuren blijven. Want ik zou zeker meer van deze lipliners gewoon aan mijn stash willen toevoegen. Omdat het wel echt een hele fijne lipliner is. Ondanks dat je hem zelf moet slijpen. Dan heb ik van Catrice de Glam & Doll Super Black Liner. Ook deze zou het assortiment gaan verlaten. Dit is dus gewoon een eyeliner in een stiftvorm, zeg maar. Hij heeft een kegelvormig tipje. Ik hoop dat je het goed kunt zien. Brengt heel fijn uit. Je kunt hier heel erg fijn mee werken. Tegenwoordig zie je eigenlijk heel vaak nog van die speciale tips. Je ziet eigenlijk niet zo heel vaak meer rechte tips. Ze gebruiken vaak kegelvormige tips. Of ook wel met zo'n rondje eraan. Bolletje moet ik zeggen. Echt heel erg fijn. Dit is de 010 Super Black gewoon. Een hele fijne eyeliner die je heel fijn aanbrengt. Die een mooie zwarte lijn zet. Je kunt er strak mee werken. Je kunt er een dikkere lijn mee zetten. Maar ook een dunnere lijn. En ook voor wings was deze heel erg fijn. Dus ja, ik was heel tevreden over deze Super Black liner van de Glam & Doll lijn. Dan heb ik een nagellak. Ook deze zou het assortiment gaan verlaten. En dit is van Essence de Glow & Care Luminous Nail Polish. Wit Kukoi Oil. Nou ja, dit is dus een nagellak die zowel je nagels zou verzorgen als kleur zou geven. Ik heb hem in de kleur 05 Love and Care. Nou, die verzorging, daar merkte ik zelf niks van. Hij zou je nagels verstevigen en minder beschadigen. Dat heb ik zelf niet gemerkt. Mijn nagels werden er niet steviger van. Maar ik vond de kleur wel heel mooi. Ben ik heel eerlijk. Kun je dat verwachten bij dit soort producten. Als nagellak zegt ja. Hè, kleur en verzorging. Ik ben van mening dat als je echt verzorging voor de nagels wilt. Dat je dat niet vindt in dit soort producten. En waarom niet? Als je bijvoorbeeld een nailverharder gebruikt. Is dat vaak ook een kuur van een aantal dagen. Dat je het weer in laagjes moet opbouwen. Dan moet je het weer een dag eraf halen. Dan moet je weer nieuwe laagjes opbouwen. Je kunt met nagellak. Die een kleur bevat, heel moeilijk opbouwen. Want dan wordt het gewoon één hele stroperige, dikke laag. Dat is gewoon niet mooi. Ik vind het leuk dat ze dit hebben bedacht. Maar die verzorging die deed dus niet. Maar omdat ik de kleur wel heel mooi vond, heb ik hem wel bij favorieten gedaan. Omdat dit gewoon een kleurtje is die ik eigenlijk nog niet in mijn stash had. En ik die wel heel mooi vond. Dus vandaar dat hij wel bij de favorieten zit. Dan heb ik van Catrice de Stroop de Glow Highlighter Stick. Deze kleur zou uit het assortiment gaan. Andere kleuren blijven wel. Ik vind dit persoonlijk de mooiste kleur die er was. Deze heeft een dewy finish. Ik heb hem in de kleur 020 Space Queen Silver Rose. En dit is dus gewoon een highlighter in stickvorm. Je kunt hem hier omhoog draaien. En dan ziet hij er zo uit. Hij heeft een hele mooie finish. Ik denk dat hij op camera niet overkomt. Maar die zie je dus in het echt wel heel erg. Het is een creamy highlighter. Hij geeft echt een hele mooie glans. Dus dat vind ik echt heel tof. Dat hij gewoon echt een hele mooie glans geeft. Met creamy highlighters is het vaak zo dat je ze ook vaak als een soort van basis aanbrengt, denk ik zelf, want ik vind persoonlijk ben ik wel meer van de highlighters in poedervorm, omdat het gewoon iets beter blijft zitten, heb ik zelf het idee met dat creamy, dat gaat nog wel eens uitvegen, zeg maar. Maar deze, die gaf zo'n glans dat ik hem zelf ook een beetje moest uitsmeren, want ik dacht echt, wauw, ik glim echt als een malle. Ik voelde me echt een beetje een glimworm. Maar het is echt een hele, hele mooie highlighter. Op de achterkant staat, ja, voor Sublime Veil of Light on Cheekbones. Nou, hij geeft wel echt een hele, hele goede glans. Dus ik vond het echt een hele mooie highlighter. Ondanks dat het een creamy highlighter is, viel deze wel echt in de smaak. Dan een aantal producten uit de trendeditie van Essence. En dit is de
Would You Love Me trend editie. Een hele schattige editie. Allereerst heb ik hier het eyeshadow en highlighter paletten. Deze heeft een 3D effect. Ik weet niet of je het heel goed kan zien. Maar als je hem beweegt zie je dus die konijntjes los op elkaar. En hier zijn ze aan het knuffelen. Deze heeft de naam 01 From the Forest with Love. Op de achterkant staat ook een kleine tutorial. Dit is een paletje met wel echt gewaagde kleurtjes. Dit is de highlighter. Ja, ik vind het wel meer een oogschaduwpalette dan een highlighterpalette, moet ik heel eerlijk zeggen. En dit zijn dus een beetje ja, wat donkere kleurtjes, echt een beetje boskleuren. Veel pigment, kun je best wel leuke ooglooks mee creëren, moet ik eerlijk zeggen. Was wel echt heel erg schattig. Echt een hele andere soort kleurtjes die ik normaal zelf gewend ben. Ook uit die collectie heb ik een nagellakje en dat is deze. Heel schattig ook. Deze heeft de naam 03 Sweet Kisses. Mooi lief kleurtje. Goede dekking met twee laagjes en heeft een shiny effect. En hij is niet long lasting, maar goed, ik ben dat inmiddels wel gewend van Essence dat nagellakjes niet long lasting zijn als ze zeggen dat ze long lasting zullen zijn. Ook heb ik uit die lijn een lippalette. Die ziet er zo uit. Deze heeft de naam 01. You are my absolute favorite. Dit zijn dus 5 lipkleuren. En ze zijn creamy. En ze hebben echt heel veel pigment. Ruiken ook echt heel lekker. Een beetje aardbeiengeurtje. Zoet geurtje komt er vanaf. Maar ze zijn echt heel erg gepigmenteerd. Met hoge dekking. Echt hele mooie kleurtjes. Ik heb er dan ook echt wel een aantal geprobeerd. Ik heb niet alle kleuren op gehad, maar het zijn wel hele gevarieerde kleuren. Ook wel bruin tinten, rood tinten en dit is ja paars, paarsbruinachtig. Hele gewaagde kleurtjes, maar wel heel mooi. Dan heb ik ook dit Duo Eye Pencil. En dit is dus een oogpotlood met 2 kleuren met een lichte kant. Met veel pigment erin en ook een bruine kant. En ook deze heeft veel pigment. Deze heeft ook een lichte shimmer erin zitten. Die andere is echt mat. Mooie kleurencombinatie vond ik dit. Deze heeft de naam 02 My Tree Love gekregen. Dus ook een heel mooi oogpotloodje. En het laatste product uit die collectie, dat is de highlighter en blush paletten. Deze heeft de naam 01 My Heart Is Yours gekregen. Dit zijn echt hele mooie kleurtjes. De highlighter is heel mooi. De blush is ook heel mooi. Echt veel pigment. Wel lekker poederig, want het poeder zit in mijn deksel. Maar heel erg mooi paletje ook. Echt ja, goede pigmentatie. Echt heel erg leuk. En dan had ik ook een aantal andere producten uit die collectie. Maar die heb ik nog niet geprobeerd. Dat kan ik wel even laten zien. Dat zijn deze make-up sponsjes. Een maskertje, maar die heb ik nog niet geprobeerd. Dit is een Energizing Eyesheet Mask. Dit is de 01 Fox Ever in Love. Een nagelveldje zaten er ook bij. En ook een Duo Smoky Brush. Dus, oh ja, en losse wimpertjes, maar die heb ik ook nog niet gedragen met een klein lijmpje erin. Dus dat waren die producten. Dan heb ik een hele mooie bronzer van Catrice. Dat is de Sun Lover Glow Bronzing Powder, dat is deze. Dit is de kleur 010 Sunkissed Bronze. Het is een baked bronzer, dat kun je ook heel goed zien. Zo ziet het er dus van dichtbij uit. En als ik hem zo hou, zie je dus die bolle vormen. En dat is dat baked effect. Hij heeft highlight stukjes erin zitten. Dat kun je ook heel goed zien. Maar die zie je niet terug op je gezicht. Je gaat het ook mengen. Dus ja, je ziet daar niet echt heel veel van terug. Ik vind het wel leuk bedacht, maar die zie je niet terug. Maar het is wel een hele mooie bronzer. Waarmee je je gezicht echt heel mooi kunt shapen. Dus ik was er echt heel erg enthousiast over. Ik vind ook die verpakking met die gouden rand heel erg mooi, moet ik zeggen. Die gouden tekst voorop. Echt een hele mooie bronzer. Ik hou ook wel van dit soort bronzers met dat baked effect. Dat geeft gewoon echt ja, vaak nog meer pigment af. En het ziet er gewoon heel mooi uit. Dan heb ik een lippenstift van Essence. Deze komt uit de Metal Shock lijn. Ik heb de kleur 04. Deze heeft ook een naam. Pink Metallica. Heeft een zwarte huls met hier een zilveren rand. Vind ik heel mooi. Maar het gaat natuurlijk om de kleur. En dit is de kleur.
Heeft een hele lichte shimmer. Geeft echt een mooi metal effect op de lippen. Blijft niet heel lang zitten omdat hij wel vettig is. Dus je moet hem wel regelmatig bijwerken. Maar ik vind het wel een heel mooi effect geven. En ik had nog niet zo'n effect. En ik vind dit wel echt heel erg leuk. Zit lekker een haartje aan. Ja, het is echt een hele mooie lippenstift. Ook deze valt weer onder de noemer. Gaat het assortiment verlaten helaas. Volgens de website. Maar ik vind het wel echt een super mooie lippenstift. Waarmee je gewoon wat afwisseling kunt creëren. Dus ja, hier was ik ook heel tevreden over. Omdat dit effect gewoon echt heel mooi is. Dan heb ik van Catrice een liquid lip powder. Dit is de Metal Matte. Ook deze had het assortiment gaan verlaten. Ik heb hem in de kleur 060 Breaking Nudes. En dit is gewoon echt een hele mooie lip powder. Geeft ook een mat effect, maar wel een metal glans. Deze hebben hele korte steeltjes. Maar het is echt een hele gepigmenteerde lippoeder. Draagt heel mooi mat op. Blijft ook lang zitten, moet ik zeggen. Ik vond dit echt een long-lasting lippenstift. Dus ik vond deze, lip powder moet ik zeggen, ik vond deze echt heel erg mooi. Ja, vooral dat effect is gewoon heel erg leuk. Omdat je nu gewoon heel erg ziet dat merken gewoon inspelen op dat metal effect. Dus ik vond dit echt ook weer een hele mooie lip powder. Dan een nagellakje van Catrice. Ook deze zou het assortiment gaan verlaten. Dit is de Soft Blossom with Floral Scent nagellak. Ik heb hem in de kleur 04 Coachella Vibes. Een heel mooi rood kleurtje. Op de camera komt hij misschien een beetje roze over, maar hij is dus rood. Heel mooi kleurtje, bleef ook lang zitten en hij ruikt echt naar bloemetjes. Echt, ik had dit nog nooit meegemaakt bij nagellak. Nagellak ruikt natuurlijk altijd chemisch, maar deze had echt een bloemengeur. Zodra die nagellak ook opdroogde, kon ik echt zo aan de nagels blijven ruiken van wauw, dit ruikt echt zo lekker. Ja, echt een heel fijn en leuk lakje en die geur die is gewoon geweldig. Dus daar was ik heel erg enthousiast over. En ja, ik vind het potje ook wel heel erg leuk. En die bloemengeur, dat was natuurlijk helemaal geniaal dat ze die eraan gemaakt hadden. Dan ook nog een lippenstift van Catrice. En dit is de Prisma Chrome. Deze komt uit de Prisma Chrome lijn. Ik heb hem in 060. Dan heeft hij natuurlijk ook nog een naam. Rusty Rose. Ik vond dit zelf de mooiste kleur die ze hadden. Ik heb hem uit de limited editie. Die stond zeg maar op dat limited kopstelling. Stond die. Maar ze hebben nu in het vaste assortiment meerdere kleuren gekregen. Dit is de lippenstift. Hij ziet er zo bruin uit. Maar als hij opdracht heeft hij een bruin roze finish. Heel erg mooi. Echt een prisma effect. Ik wist eerst niet goed wat ik ervan kon verwachten. En toen ik hem oppakte, toen ik hem zag, dacht ik, hé, dit is toch geen roze? Maar nee, het heeft echt een bruin-roze kleur overloop. Echt heel erg mooi. Hele mooie lippenstift, bleef ook best wel lang zitten. Ik vind de verpakking ook heel erg leuk, moet ik zeggen. Want je ziet ook echt een beetje die prisma, zeg maar zo, hier zo. Echt heel erg mooi. Echt een hele toffe lippenstift, vond ik dit. Dan ben ik bij het laatste product aangekomen en dat is een oogschaduwpalette van iHeart Makeup. En dat is het Dead by Chocolate palette. Ik heb hem gegeven in een doosje zitten, ik zal hem zo even uithalen. De achterkant ziet er zo uit met de kleuren. Ik ben dol op deze oogschaduwpaletten, dus ik zet het elke keer weer als er weer eentje bij mijn favorieten zit. Maar ik vind deze echt geweldig. Het bruine chocoladepalette, bruine kleur althans. 16 oogschaduwkleurtjes en ik ga hem openmaken. Uiteraard hebben we weer een plasticje met de namen erop. Vind ik altijd wel heel erg handig. Er zit ook een dubbelzijdige dubbelzijdige sponsapplicator in. Een hele grote spiegel. En dit zijn dan de kleuren. Het zijn wat rustgevendere kleuren, vind ik. Het zijn niet hele opvallende kleuren. Ik moet altijd even ruiken aan zo'n palet, want het ruikt zo lekker naar chocola. Hele mooie kleuren. Er zitten matte kleuren in. Er zitten shimmer kleuren in. Echt een heel erg mooi palette. Het zijn vaak wel kleuren die je vaak ziet terugkomen hoor in oogschaduwpaletten. Dus misschien vind je het al helemaal niet zo bijzonder meer. Maar het pigment van deze palet is dit, dat blijft gewoon geweldig. Ik zal even dat blaadje er weer op leggen. Ik vind het echt
heel erg mooie palettes. Ik blijf fan van deze palettes. Elke keer als er weer nieuwe uitkomen, gaan ze ook gelijk op mijn wishlist. Omdat ik gewoon echt een obsessie heb voor deze palettes. Pigment is zo geweldig. Misschien zijn de kleuren niet altijd meer even interessant die erin zitten. Maar ik wil ze zo graag allemaal gewoon hebben. Want ik vind ze zo mooi. En ik gebruik ze ook echt heel erg graag. Dus ook dit is echt weer een hele grote favoriet van mij geworden. Dan waren dit alweer al mijn favoriete producten van februari. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Nu ik er zelf ook weer even doorheen ging... Dat klinkt heel gek, maar als ik een product heb gereviewd, dan leg ik hem dus gelijk in dit mandje neer. Zodat ik weet, oké, dit is mijn favoriete mandje. Dan is het voor mij ook weer even een soort terugblik als ik deze video ga opnemen. Oké, welke producten vond ik nou ook alweer allemaal zo fijn en leuk? Want ja, ik review zoveel producten dat ze in de mand belanden en dan zie ik ze weer even terug. En denk ik, oh ja. Dan kom ik ook weer tot de conclusie dat er misschien wel weer heel veel Essence en Catrice was. En volgens mij zeg ik het elke keer weer, maar ja... Ik ben gewoon dol op die merken. Ik vind Essence en Catrice make-up producten gewoon echt heel erg fijn. Ik gebruik ze graag. Ze hebben tegenwoordig ook, sinds ze echt ook heel erg meegaan met de trends, zijn ze gewoon super trendy en spelen ze ook in op de nieuwste trends. En dat vind ik super leuk. Ik ben weer heel erg blij met deze producten in ieder geval. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal en wil je op de hoogte blijven van mijn nieuwste video's, kun je even gratis abonneren. Als je ook even op het belletje drukt, dan blijf je op de hoogte van mijn nieuwste video's. Omdat je dan gelijk een melding krijgt zodra er een nieuwe video van mij online komt. Dus ja, dat wilde ik even kwijt. Voor nu wil ik je weer heel erg bedanken voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video weer te zien. Doeg!